Dank u wel. Ik ben Dennis Wiersma. Ik ben inderdaad Kamerlid voor de VVD. Maar dat is niet zo belangrijk, want het is hier begonnen, in Groningen. Dankzij jullie natuurlijk allemaal heb ik dat te danken. Dus daarvoor dank. En ik zat te denken wat voor verhaal nou leuk is om te vertellen. Dus ik had drie opties. Ik zou kunnen vertellen waarom alles wat er fout gaat in Nederland de schuld is van de VVD. Dat zou ik deze zaal soms ook misschien wel kunnen denken. Ik kan ook vertellen waarom alles wat goed gaat natuurlijk niet dankzij de VVD is. Of ik vertel gewoon een mooi verhaal. En ik heb veel vertrouwen in de democratie, maar niet zoveel dat ik die keuze nu aan jullie durf over te laten. Dus ik ga gewoon een mooi verhaal vertellen. En dat verhaal gaat over omstandigheden. Want of je nu stemt of niet stemt, links bent of rechts, of je werk hebt of een uitkering, je wordt toch genaaid. Tot zover de politieke opvoeding van mijn ouders. En die hadden helemaal niks met politiek. Ze werkten wel hard, ook goed. Ze werkten in de zorg, in Franeker, zeg ik tegen Han. Han, daar. Dat is leuk. En dat deden ze met heel veel plezier. Alleen mijn moeder deed dat niet zo lang, want toen ik geboren werd, stopte ze. Niet helemaal door mij, ook een beetje, maar ze raakte ook overspannen. Ze wilde heel veel doen en dat in de bloei van haar leven ging dat mis. Dat ging ook van kwaad tot erger, dus ik ken haar niet anders dan dat zij al haar hele leven ook arbeidsongeschikt is. En dat was een van de aanleidingen waarom ik uiteindelijk sociologie heel interessant vond. Dat de omstandigheden nogal bepalend zijn voor hoe je de vrijheid en je leven daarna kan inrichten. In haar geval kreeg dat nog een extra knauw. Toen ik een jaar of 13, 14 was, gingen mijn ouders ook scheiden. En ik ging bij mijn moeder wonen en mijn zusje ging bij mijn vader wonen. En ik zat op dat moment op de MAVO. Want mijn ouders zeiden, doe eerst maar eens een keer, leer maar een vak. Dat hebben wij ook gedaan en dan kijken we daarna wel verder. Dus ik deed MAVO en ondanks dat zij in een uitkering zat en ik bij haar woonde, ontbrak het mij aan niets. Dus ze zorgde goed voor mij en was heel lief. Maar ik realiseerde me wel daar dat die omstandigheden wel heel bepalend zijn. En dat het leven ook wel heel klein werd. En onbewust gaf ze mij daardoor denk ik ook heel veel mee. Dus mijn moeder rookte, ik wilde nooit roken. Mijn moeder werkte niet, ik wilde juist meteen heel veel gaan werken. Zij studeerde niet, had ze ook nooit gedaan, dus ik wilde gaan studeren. En mijn ouders hadden helemaal niks met politiek, dus ik begon politiek leuk te vinden. Ik had het voordeel dat in die tijd ook Pim Fortuyn, ook een alumnus van jullie, van ons, opkwam. En dat mij wel inspireerde. Maar het zorgde ervoor dat ik me realiseerde, je wil alles uit het leven halen wat erin zit. En het leven wat mijn ouders hadden, vond ik beperkt. Dus ik kwam in een fase, ging je afzetten eigenlijk tegen dat wat je in je omgeving zag. Maar op een andere manier dan je dat, dan bijvoorbeeld mijn zusje deed. Mijn zusje ging de andere kant op. Die had geen zin meer in school. Die kreeg foute vrienden en die boog juist de andere kant op. En ik wilde heel hard werken, dus ik wilde wel gaan studeren. En ik ging de HAVO doen. HBO 1 jaar. En toen kwam ik uiteindelijk hier in Groningen bij sociologie. En ik had me er heel veel van voorgesteld. En dat is ook voor een heel groot deel gerealiseerd. Maar dat had niet altijd te maken met de studie aan zich. Misschien speelde daar hetzelfde wat ik bij mijn moeder had. Dat ik juist aangezet word alle dingen anders te doen. Want wat mij opviel was dat een groot deel van mijn klasgenoten die vond het leuk om in de tuin een jointje te roken. Dat had ik nog nooit gedaan. Heb ik ook nooit gedaan. Dus ik had er ook niet zoveel mee. Of een paar vielen ook al uit gedurende dat eerste jaar. Ik had 6 contacturen. Ik dacht, nou, de universiteit, het summum, nu gaat het gebeuren. Ik word helemaal intellectueel op de kop gehangen. Maar dat viel mee. Daardoor kon ik ook goed meekomen, overigens. Dus ik haalde gewoon netjes 7's. Dat was best aardig, vond ik. Maar ik had er meer van verwacht. Dus ik ging me tegen het onderwijs bemoeien. En ik werd actief in de meesterschap, eigenlijk wat ik net al zei. En daardoor, dat vond ik zo leuk, dat ik ook politiek interessant begon te vinden. Ik dacht, als je alles eruit wil halen wat erin zit, dan denk ik dat je hier meer uit die studie kan halen. Dan denk ik dat je meer uit het onderwijs kan halen, uit de docenten kan halen. En dan wil ik aan mee aan bijdragen. Dus ik word actief in de medezeggenschap. En dat heb ik doorgezet. Toen werd ik actief bij de studentenvakbond. Daarna ben ik actief geweest bij de gewone vakbond, de FNV.
En 10 jaar later, nadat ik op de MAVO begon, had ik een master voor het eerst in mijn familie. Zat ik bij de FNV, zat ik in de Sociaal-Economische Raad. En was ik vooral heel blij met alle kansen die je in Nederland kan krijgen. Ook al kom je uit, wat ik bij sociologie geleerd had, een lage 6. En wat mij inspireerde is eigenlijk het probleem dat er omstandigheden, dingen in je leven kunnen gebeuren waarbij je baalt, dat het tegen zit, dat het even niet werkt. Maar dat je dan wil dat de mensen om je heen zijn of organisaties of een overheid, maakt mij niet uit, die je omhoog tillen en helpen. En soms gaat dat goed en soms gaat dat niet goed. Bij mijn moeder ging dat niet goed, bij mijn vader ging dat wel goed. Die zag op een gegeven moment na 25 jaar loondienst, dacht hij, ik wil voor mezelf beginnen. En ik wil ondernemer worden. En dat is hij gaan doen. En hij heeft nu een eigen snackbar, ook in Vraneker, Han, dus als je nog eens een patatje wil halen. En dat vond ik een mooi verhaal, dat dus kan. Maar dat bracht mij wel op een sociologische vraag. En die zou ik met jullie willen delen. Want hoe zorgen we er nou voor dat we solidariteit, elkaar helpen, voor elkaar klaarstaan, elkaar verder helpen, zo inrichten dat het ook voor iedereen werkt? Want voor mijn moeder werkt het niet. Ja, die had afgekochte solidariteit, anoniem verplicht opgelegd via een overheid, die dan vertelde dat ze af en toe op moest komen draven, dat ze dan misschien een keer gekeurd moest worden. En ja, maar echt hulp was het niet. Dus hoe krijgen we nou solidariteit weer van ons? En die uitdaging, die zou ik bij de sociologie willen neerleggen. Omdat ik me zorgen maak over de onderlinge cohesie. Want we hebben steeds meer, we kunnen steeds meer, maar vinden we elkaar ook steeds beter. Je hoeft voor dat kopje suiker natuurlijk niet meer naar je buurman toe. Maar waarom is dan steeds vaker toch winst van onszelf, maar verlies van het anonieme collectief? Die moet dat dan maar oplossen. En zijn we op een of andere manier misschien wel onafhankelijker van elkaar geworden, omdat we alles allemaal zelf ook wel goed voor elkaar hebben? Maar vergeten we daarbij de mensen die dat misschien niet altijd goed voor elkaar hebben? En dat is mijn uitdaging. Hevelen we die risico's dan niet te gemakkelijk af op alleen maar het collectief? Want ja, we hebben er toch voor betaald via premies in de sociale zekerheid en werkloosheid en noem maar op. En ja, dan wil je, ik heb ervoor betaald, dus dan wil ik dat recht ook komen opeisen. En dat ga ik doen bij de overheid. En die is van mij. Maar dan krijg je dus mensen die als eerste naar de overheid kijken, dan misschien een keer naar de omgeving en dan uiteindelijk naar zichzelf. Dat is precies het omgekeerde van wat ik hoop dat mensen doen. Maar ik kan niet onderuit dat er steeds grotere groepen in de samenleving zijn waarbij wij te weinig klaarstaan voor hen en onze verantwoordelijkheid daarvoor maar afschuiven op het collectief. En die uitdaging probeer ik in de politiek ook in te vullen door te vertellen dat je je nooit moet laten leiden door de omstandigheden, dat je je dromen moet formuleren, dat je elkaar daar ook bij moet helpen en dat je dat nooit moet afschuiven of moet wegkijken naar anderen of een collectief. En dat was mijn les van de sociologie. Bijvoorbeeld was ik heel lang geïnspireerd door het basisinkomen. Maar toen het zo'n grote hype werd, toen ben ik er nog meer in gaan verdiepen. En toen dacht ik, ja, maar dat is dus eigenlijk precies het probleem. Dan koop je dus precies af aan elkaar dat je ook niet meer naar elkaar hoeft om te zien, elkaar een stap verder hoeft te helpen, omdat je dat met geld hebt opgelost. En dat zou ik zonde vinden. Ik wil niet dat we het met geld oplossen. Ik wil dat we met aandacht en hulp en echte stappen oplossen. En die hulp, die zoektocht, die wil ik met jullie aan. Dus hoe krijgen we weer die echte solidariteit in de samenleving terug?